Hey, we moeten nu echt stoppen hoor met die Leukste Thuis. Hé, zeur niet, man. Niemand snapt dat het een parodie is op het gevoel voor humor van de Leukste Thuis. Sterker nog, de Leukste Thuis vindt het leuk. Wat nou parodie? Wat heb je er nou over, man? Het is gewoon leuk. Het is alleen maar leuk als dubbele bodem en dan nog. Dat bedoel ik nou. Je ziet een kale man, ja. Zo'n Benny Hill effect. Ja. En je doet tak, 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 tak. Bedoel je dat nou met een dubbele bodem? De leukste thuis, de allerleukste thuis. De leukste thuis, wie is de leukste thuis? Niemand begrijpt er één malle moer van, Harry. Nou, ik snap het wel, hoor. Hij sterk in met die hark. Dit is niet te geloven, zeg. Die heb ik uit Kuifje en de zaak Zonnebloem. Kom gauw binnen, meneer Spaan. Ja, Harry! Ja, mag ik die Kuifje komen bij je? Ja, dat mag je zeggen. Zo, mag ik me even voorstellen? Van Breukelen. En weet je wat nou sterkste is? Er zit Bulgaarse lijm aan die hand. En die laat heel moeilijk los. Dat bepaalt juist de kwaliteit van de grap. Laat ik het suiker, meneer Spaan. Alleen een beetje suiker. Lekker van koffie. Hey, natuurlijk voor meneer Spaan. Zie, meneer Spaan, u wordt zeker vaak herkend op straat, hè? Valt wel mee, hoor, meneer Van Breukelen. Wacht even, het zal wel heet zijn. Wacht even, anders verbrandt u zo je tong. Zet even neer. Is het heet? Zet even neer, nou. Wat? Maar goed getimed, hè? Maar u lacht niet. Nee. Dat vind ik jammer. Dat vind ik jammer. Oh ja? U dacht dat het de koffie was. Hè? Ja. Maar het was de tafel. Oh ja? Sterk. IJzersterk, ja. Harry! Nee! Ja, je hebt ook mensen die neerkijken op spullen uit de feestwinkel. Ja? Ik niet, hoor. Nee. Ja, het is niet subtiel, maar het werkt goed. We zijn nu met winden bezig. Ja. We werken met scheten. Ja. Dit is niet eens meer een parodie, Harry. Nee, dat is het ook nooit geweest, man. Ik ben ontzettend blij dat dit alleen maar in Nederland wordt uitgezonden. Alsof ze in Engeland geen feestwinkels hebben. En in België.